Rechts naast die lijn staan. Kijk daar. Dat is Levi. Hij trekt zijn oren plat. Dat is Levi. Lennart. Zijn Lennart, zijn broer. Kie. En hij wordt gelakt van die 22 van Go-Steppers. Kan jij geloven? En dan wordt ik kan niet uitgeboend daar. Goeie loopje geweest. Ja, die muzikant. Zijn Lennart, zijn boetie. Levi Lennart. Be the one you think about when you break night. 'Cause you are my everything. And I need your loving. And I need your loving. I wanna be the one you think about when you wake. About when you break.